Wij gaan ervan uit dat in de horeca en de hospitality sector de eerste indruk belangrijk is en dat het voorkomen daar ook wel een belangrijke rol in speelt. Ik heb meegemaakt hier dat ik met 2 leden van de Britclub, mannen van mijn leeftijd, naar Oostende reed om een wedstrijd te spelen. En die kregen in de auto ruzie over het aantal graden waarop de friet gebakken moest worden. Dat zie je toch in Nederland niet? Nee. Wij hebben dat nogal onderdrukt. Hè. Dat is opvallend. Dus de wegen gaan op dat punt uiteen. Hè. Wij delen dat Bourgondische verleden. Dat was gemeenschappelijk, de lage landen. Maar hier heeft zich dat voortgezet. Op je gezondheid. En ja, precies. En jij hebt jou. Terwijl bij ons die gêne daaroverheen gekomen is van dat hoef je toch niet te doen, alles moet gericht blijven op het vervullen van je taak. Maar overigens genieten wij niet minder, alleen wij tonen dat niet. Hè? En we hebben ook geen navenante cultuur ontwikkeld die dat openlijk zo heeft uitgebreid. Heb jij hier nou je voorkeuren, natuurlijk aan adressen neem ik aan, maar ook je voorkeuren aan dingen die je wil eten? Dus waar je zegt van dat wil ik nou echt hier. Nou ja, ze hebben hier scampi's in loopsaus. Ja. Dat eet je op weinig plekken beter dan hier. En het is ook precies verschillend. Daar is de loop wat scherper, daar is er dat nog bij gedaan. Ik weet inmiddels de scampi's in loopsaus. Hier heb ik ze toevallig niet gegeten, maar vanavond eten we tong geloof ik. Ja. Waar ik ook alle vertrouwen in heb. En je hebt hier adressen waar je een bouillabaisse kunt eten die... Ja, het is allemaal een beetje, sorry, die weinig onderdoet voor die in Marseille. Laat ik het zo zeggen. Ja, precies. Daar wil ik het bij laten. Ja. Daar wil ik het bij laten. Oké.